vraag naar vakmensen neemt al jaren ta. Bedrouwen kunnen geen mensen vinden die goed met de handen werken kennen. Regelmatig nemen ze de rol van de squallen over. We zoeken ze zelf op via de squallen of via kennissen, dat wordt ik wel. En dan jouwen ze hier een opleiding. Deputaire Sander de Rauwe zei vrienden weekend bij de opening van de Maritieme Academie in Snits dat er de komende jaren een acuut gebrek aan vakmensen ontstaat in het midden- en lietsbedrijf. Maar wils de vraag groeit, neemt de populariteit van het op de praktijk gerichte VMBO nog heel iets aan. En dat had ik alles te krijgen met de orden. In de algemene zin kunnen wij wel stellen dat de druk om zeker bij de eindtoetsen en de schooladvies naar het VOTA er altijd wel een natuurlijke druk is van hoogopgeleide ouders om daar ik hun ben dezelfde opleiding en niveau te wensen. Ben die het na het VMBO praktijk of kader gingen en daarna eventueel nog naar een vakopleiding in het MBO, hebben we dus alle kans op een goede baan. Maar het valt net daar om het imago van het VMBO te verrooien. Met name door middel van projecten op basis van techniek en van cultuur en bewegen trouwens, maar ik net vergeten, is het belangrijk dat het gevarieerde aanbod in het basisonderwijs, dat Ben in ieder geval in contact komen met name zaken die met techniek te maken hebben.